Informatiecentrum Het Baken op Schiermonnikoog bestiert 4 jaar. En dat moet vierd worden. We hebben vanochtend een hele leuke oesterschelpen workshop gehad. Decoreren met servetten. Erg leuk om te doen. Er waren heel enthousiaste mensen op bezoek. Verder hebben we de opening van de Oerhoek gehad. Natuurmonumenten en Nationaal Park hebben een prachtige Oerhoek gecreëerd. In Het Baken zitten meerdere organisaties. En dat wie best een grote stap, vindt ook de burgemeester. Alle partijen waren wel aanwezig op het eiland, alleen niet onder één dak. En dat is het unieke, dat het nu onder één dak zit. Dus dat betekent dat je ook altijd open kunt zijn, heel veel open kunt zijn. En dat je die toeristen heel veel kunt meedelen over het eiland. Ja, op het moment dat het nu toch samen in dit pand was, merken we wel dat we voor de gasten veel makkelijker vindbaar zijn. Samen vooral. Ja, eigenlijk moet iedere bezoeker die Schiermonnikoog bezoekt langs Het Baken. Want je haalt hier echt alles op over het eiland. Je haalt hier de fietskaarten op, alle informatie van de VVV. Maar je kunt hier ook naartoe voor excursies. Dus wil je een vogelexcursie of een andere excursie, start hier helemaal. Natuurmonumenten geeft veel uitleg. Dus eigenlijk alles rondom het Nationaal Park en het unieke van Schiermonnikoog kun je hier ophalen. Eigenlijk zoals we nu gaan, gaan we goed. Wat we wel steeds meer merken is dat duurzaamheid een steeds grotere rol inneemt voor onze gasten ook. En daar is voor ons een uitdaging om te zorgen dat we daar met z'n allen steeds meer oog voor hebben. Dus hoe kunnen we toerisme zodanig promoten dat het niet ten koste gaat van de natuur, maar misschien juist zelfs ook bijdraagt aan de natuur.